gebeurt net vaak dat leren zo lekker is. En dat het goed is, kunnen bij mij een allergie alles zonder problemen opeten. En dat is maar goed ik, want als het misgaat, gaat het goed mis. Als ik geen pen bij mijn been heb die dan in mijn been wordt gestoken, dan moet ik wel naar het ziekenhuis. De bedoeling is om zowel bijen als leerling Cox vat te luchten over het probleem. Studenten van Hogeschool van Hal zie ik speciaal voor deze doelgroep producten te ontwikkelen. De meeste bijen hier gaan nergens last van, maar dit allergieverstijn is dan ik net linnig voor bij mij een allergie. Elk kind kent wel iemand die een allergie heeft. Dus het gaat er voor ons ook om dat mensen meer leren over wat een voedselallergie is en erop kunnen anticiperen. Bij de lasagne bedoel ik dat het net onpast iets niet het best in de smaak valt. Binnen genoeg vervangende ingrediënten te vinden, voor bijvoorbeeld lactose, maar bloot opletten dat je een allergie hebt. Hierachter heb je de cupcakes, maar dat kan ik dus niet eten omdat er amandelen in zitten. Oeps.